Zeg René, september komt steeds dichterbij. Ja, maar ik krijg er geen knik in de knieën van hoor. Nee, het gaat hartstikke goed. De verkoop gaat goed van de kaarten. En ja, ik ben ervan overtuigd dat ik het uit ga verkopen op 18 september. En ja, het wordt minstens net zo'n groot feest hier als bij Radio NL. Dat was net ook helemaal super. Ik hoor nu een paar mensen denken, 18 september, wat gebeurt er dan? Dan ga ik een heel groot concert doen voor degenen die het nog niet wisten. Bij mij in de achtertuin zeg maar, onder de rook van Sertogenbos. Ja, dan ga ik een mega ding doen. Er komt een feesttent te staan waar 5.000, 6.000 mensen in kunnen. En dan dan ga ik doen met de René Schuurmans band. En danseressen en speciale effecten en noem maar op. Dat wordt één groot feest. We zijn al druk aan het oefenen. En de liedjes zitten er al een heel eind in, dus het komt helemaal goed. Ja, want optreden zoals je dat vaak doet in het land, op tape of met een band, is dat heel anders? Met een band is eigenlijk misschien wel leuker. Maar ja, met een tapepack vind ik ook fantastisch om te doen. Dat is ook makkelijker hè. Dan ben je helemaal in je uppie en de orkestband wordt ingesteld. Maar dit is net iets anders. Dit is net iets meer. Dat is allemaal live ingespeeld of er wordt allemaal live gespeeld. En ik ben heel benieuwd hoe dat er straks op het einde zal gaan klinken. Krijgen we voor die tijd ook nog een nieuwe single? Misschien wel. Van mijn album gaan we misschien nog een track vanaf halen. Het album heeft het trouwens heel goed gedaan de afgelopen maanden. Hoe heet hij ook alweer? Het album Blij dat ik leef. En ik ben nog steeds blij dat ik leef. Maar hij heeft het goed gedaan. En wordt nog steeds goed verkocht. Stond 3 maanden in die top 100, in die album top 100. En dan gaat misschien het liedje Dans vanavond bij mij gaat ook nog een single worden. Dus dan hebben we Blij dat ik leef gehad als single, Lieve Lotte. En dan Dans vanavond bij mij. En dan in het voorjaar van volgend jaar kom ik weer met nieuwe dingen.